Dit programma wordt mij mogelijk maken door Kooistra Veenstra en Orthodontsiepraktijk Leeuwarden. Vrouwen van Friesland, dat wordt een eregalerij der Friezinnen. Er komen 6 standbeelden van Frieske vrouwen. En die vrouwen die zijn gekozen door de Frieske gemeenschap. Er staan heel wat standbeelden in Friesland, maar volle meer van mannelijke als van vrouwen. Heeg tijd voor een inhaalslag. Voor het project Vrouwen van Friesland worden 6 nieuwe standbeelden maken van Frieske vrouwen. Geen verneemde Frieske sporters, fotomodellen of politici, maar gewone vrouwen uit de familie, de vreunenroente of gewoon uit het eigen dorp. Hokker vrouw is zo bijzonder, belangrijk of onmisbaar. Ik ken dat eigenlijk maar één waarde. Dat is mijn eigen Jana van der Meer. Ik zie dat mijn meer kennen. 6 gewone Frieske vrouwen, maar elk haar eigen bijzondere verhaal. Zij krijgen een bronzen borstbeeld, maken terug kunstenaar Natasja Benink. De komende weekend zien wij hoe die 6 beelden te staan komen. En wat maken deze 6 vrouwen tot de vrouwen van Friesland? Het schrikken, hè? Het is totaal los. Oké. Het is nog heel in de grutte lijnen. Zo? De eigen moelen, de verfijning. Dat is Echt bizar. Ja. Ik ben de hele tijd, dus maar oude ronde weken, alleen nog maar met de anatomie bezig. Dat puur de maat, klopt. Ja, het is maar de voorhollen, de jukbeenderen, kaken, schedel. En hier zit er heel licht op, maar komt nog volle meer erop. Nou ja, de neus en de moelen, daar staat het ook graag met die erbij aan. En sleutelbenen, dit zo. Maar ja, dit is echt de anatomie is de basis. Dus daar ben ik heel mee bezig. Nou, dit is Tijmen. Tijmen is 10 jaar en dat is mijn zoontje. En hij zat in Washington en had er een ontwikkelingsachterstand. Hij had levensbedreigende epilepsie en hij is autistisch. Ho. Drinken is klaar. Hoi. Ja, nou maar eens bjatje. Hij is straks wie is mijn knuffels, ja. Eigenlijk moest me elke 4 minuten opnieuw screenen, zeg maar, om bij hem aan te sluiten. Want sommige dingen denken dat het heel mooi gaat en denken dan, dat had altijd druk geweest, dus dan moet je het weer organiseren. Nou, met name de nachten natuurlijk, onrustige nachten, dus het is ook 24 uur thuis. Nou, je gaat een gedeelte van de dag naar dagbesteding, dagopvang. Maar hij trekt net de hele dag, zeg maar, dus ik haal hem al meer uren weer op en dan in de rest van de dag er bij mij. Ja. De bal weer, naar Sjurres. Jolanda wennet alleen nog maar haar zoon Tijmen. Gelukkig kan ze de zwaar delen. Onder oren maar haar goede vriendin Mirte. Die komt haast alle dagen wel even del. Eerst als oppas, maar intussen gewoon als vriendinnen. Ja, is Mirte. Mirte is een vriendin van u en die helpt me waar ze kent, zeg maar, vanuit de PGB. Ze had eerst altijd bij mijn zusje oppast en ik zag eigenlijk een beetje een oppassen dat ik inderdaad weer eens even de hand vrij hier. En toen zei mijn zusje, nou misschien is Mirte woord voor die. Als er haar short dan ja, dan wordt het blied. En zie wat ik blied van hem. Dus als je een roddij had, dan, ja, hoe is het mogelijk, dan jouwt er hij even een kroepje, zeg maar. Dat is gewoon zo bijzonder gewoon om te zien dat ze elkaar, ja, goed omvielen. Ja. Ja, ik ga naar meer te nomineerd en ik denk dat die nominatie ik zeer te plakken is. Ja. Het is een ontzettend leuke meid die leeft vanuit haar hart en er ontzettend volle voor u West houdt en nog steeds is. En zulke mensen ken je gewoon net zonder dat de zorgen, het reden van de zorgen, met name de instanties en hoeveel frustraties dat er net achterwij komen, dan is het gewoon heel fijn dat het inderdaad die hartluchten kerst. Om dan toch de zwaar voor hem wel om te kennen, want ja, dat gaan we gewoon terug. Daar ben we haar zeer dankbaar voor.
foto's ben voor de grote lijnen en ik heb vooral haar maten, maar ik wil echt de details zien en hoe zit haar nek en hoe zit haar hier en hoe hing het en hoe beweegt ze. Ja, want die foto's zijn heel statisch, dus ik wil graag meer in de actie zien. Ja, stut is wel mooi, want dat jouw ook mooi is, wat is lekker speels. Hoe die lokken in je. Ja. Dat is best zin, joh. Dat denk ik, is mooi waar? Ja, dat... ja. Ja, dat is een mooie steen. Ja. Oh. Tuut. Goed zo. Toen wist er ben gek op, hè? Leef zo vol mogelijk op een dij. Vertel ik hier? Ik denk erom, die kriebelen die. Wat doet ze? Hoe onverwacht en hoe mooier, hè? Nette. Als er hier boven is en hij moet de tent, en dan gaat er of hier zitten of je gaat mij naar beneden. En als er nog net heel bot in zin had om voort, dan word ik wel even kroepen. Maar meestal is dat er dan eerst maar beneden is, dan... Ja, en dan kunnen we high five doen, hè? Ja, en dan hebben we nou ik plak van. Maar dan ben we in elkaar. Dus dat is het mijn naam. Ja, het scheelt natuurlijk ook dat ik hem vanuit 12, 13 kind, denk ik. Dus dan had ze van zij jong mij maken. Dus dan wist ik wel een beetje wat zijn gedragingen binnen. En dat is Bobby time, dat blijkt wel, het klikt of het klikt net. En als het klikt, dan vies wel uit wat er mooi vindt. Of net. Natuurlijk vind ik dat we iets speciaals zijn en hier is heel aanhankelijk. Maar hier zie ik het de mensen wel uit. Als het er net goed viel, doet het net. Maar het is net dat er ontzettend eenkennig is. Want het is een liever. Dus die wil dat op de goede manier benaderen, dan zullen dat ook belonen. Maar die mooie kooltjes in die wang, precies. Ja, en dan wist iedereen om die vingers van die. Ik vind haar te stevig. Ze is wat finer. Ze heeft een hele mooie... Ik vind haar nek en hals heel mooi. Die lengte en die finheid erin. Dus die wil ik er heel graag in hebben. En wat wel bijzonder is, het is een beetje scheef. Zeg maar, net heel asymmetrisch. Een beetje asymmetrisch, dat wil ik erin hebben. En wat lastig is dat... Ze is heel sprankelend, hè? Dus dat is just haar en dan laat het ze praat. Maar ja, dit beeld is gewoon rustig, serieus. Dus nou ja, dat moet ik een beetje erin vangen. Dus dat ben ik nog een beetje aan het ziekje van, hoe krijg je die vrolijkheid van meer te erin in een serieus beeld. Want als dan een beeld maakt, als dat laken, dat shot er natuurlijk, dan wordt het een beetje een karikatuur. Dus het moet een heel serieuze, vrolijke meer te worden. Dus dat is even ziekje, hoe dat niet dan... Dat kan ik op een foto nooit zien. Zo heen, hè? Meerte is heel belangrijk voor Jolanda en voor Tijmen. Doch twijfelen ze erover als ze wel een standbeeld verzinnen hier. Ja. Dit die wel heel veel aandacht voor iets wat voor u echt heel gewoon is. Dat is oprecht. Ja, klopt. Dat doen we net om naar je oren te laten zorgen zo goed. Dat weet vind ik en daar ben ik wel bang voor. Ik denk, help. Dan is het aan van, nou ja, zo is het goed. Maar als je het in het leven. Maar toen zei een collega van mij, toen ik het maar hou hier, die zei van, misschien mag het zijn als dat het symbool staat voor iedereen die het zo doet. En ik denk, dat vind ik een heel fijne gedachte. Dan gaat het net per se alleen nog om u te jaren, maar dat het symbool staat voor hoe oren dit misschien ook doen. Het is een hele tastbare herinnering aan onze drie-eenheid, zeg maar. Dat staat je mij wel te zien mooi, hè? Ja. Ja. Hé? Is
Ja, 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 ja. Nog een? Oh ja, je zit er niet zitten. Ja. Hey. Nije wieke, de beelden van Tietje en de orenvrouwje kunnen getten worden. Dit bestaat. Jesse staan. Dit ben ik. Oh, wat een grut. De sizebeelden binnen nou al te zien in het Amelius van Oenema Park op het Jereveen. Dit programma waard mij mogelijk maken door Kooistra Veenstra en Orthodontsiepraktijk Leeuwarden.